En we zijn nog alleen met deze 50ste editie van de Vlakwatercross. Vele kilometers werden afgelopen weekend afgelegd in de bossen van Vlakwater. Op het programma stond de 50ste verjaardag van de Vlakwatercross. Helaas niet de 50ste vanwege 2 jaar uitval in verband met corona. We hadden meer volwassen deelnemers bij de cross op zondag. Helaas wat minder deelnemers bij de scholierenloop op zaterdag. Maar al met al, zaterdag mooi weer, gisteren vrij fris. Weinig klachten, we hebben weinig bij hoeven te stellen. Dus we mogen wel spreken van een succesvolle jubileumeditie. Ja, de scholieren dus minder actief, maar daarentegen gisteren op zondag wel heel veel meer lopers. Ja, dat was wel deugd, ondanks dat het fris was. Je zit met het punt van dat de Vlakwatercross is natuurlijk deel van de Limburg Cross. Dus je hebt sowieso de vaste deelnemers die voor de competitie gaan. Die alle crossen van de deelnemende verenigingen doen. Maar we hadden toch ook aardig wat zeg maar losse deelnemers. En dat maakt dat, het was leuk om te zien en het publiek heeft zich ook goed vermaakt. Ja, ter ere van het 50 jaar ook een wandeltocht. 9:15 klonk het startschot voor de wandelaars. Want ja, in het kader van, net wat je zegt, vanwege het jubileum echt 40, 50, 60 wandelaars. Die hebben mooi 10 kilometer gewandeld tijdens de crossen. Dus dat was ook wel verrassend. En die dragen ook wel degelijk bij tot de groei van het aantal deelnemers dit jaar. En ATV heeft natuurlijk sowieso een bijzonder jaar, hè? 50 jaar ATV. Ja, wat is er nog meer te doen dit jaar? Heel veel. En het laatste nieuws eigenlijk stiekem nog onder embargo. We hebben vorige week te horen gekregen dat wij op 17 mei aanstaande de competitiewedstrijd senioren krijgen. En de baanatletiek dus. En dat betekent dat voor het eerst volgens mij in 20 jaar er volwassen baanatletiek in Venray te zien is. En voorts hebben we vorige week zaterdag bij de opening van het jubileumjaar het programma gepresenteerd. Dat betekent dat we eigenlijk elke maand voor 1 van de 4 bloedgroepen, te weten de baanatleten, de recreant hardlopers, de triatleten en de wandelaars, een manifestatie hebben. Voor de jeugd hebben we ook een aantal verrassingen. We mogen nog niet de details invullen. En we gaan het jaar afsluiten. En dat is eigenlijk best wel verrassend met in november een hele grote pubquiz voor alle deelnemers. Verdeeld over jeugd en senioren. En dan uiteindelijk met de oliebollenloop gaan we het jubileumjaar uitzwaaien. 50 jaar ATV. En hoe gaat het eigenlijk met de club? Stabiel. We hebben een enorme groei in de pupillen. De junioren is redelijk stabiel. Bij de wandelaars, dat is denk ik ook licht groeiend. De baanatleten, ja. De senioren, dat is helaas door diverse omstandigheden iets teruglopend. Maar we hebben nog wel de degelijke competitieploegen. En dat is voor iedereen uiteraard 17 mei te zien. Maar al met al, ik denk 1,5 jaar terugloop zijn we dus nu stabiel, licht aan het groeien weer.